Voor het OLB zien wij dit als de future. De gebruik van technologie om te zorgen dat we onze economische ontwikkeling daardoor gaan stimuleren. Dat wij vooruitlopend zullen zijn in de ontwikkelingen op dat gebied. En dat we ook zeker zorgen dat onze mensen meegenomen worden in deze ontwikkeling. Voor het OLB is het belangrijk om onszelf als basis en als eerste te nemen daarin. We hebben gezegd, wij moeten een voorbeeld geven daarin. Als OLB, de meesten die van het eiland zijn, kennen de situatie, kennen hoe het OLB voor jaren heeft gefunctioneerd. En het was een organisatie, stak in de 1980s. Eerlijk moeten zijn. En op dat moment hebben we gezegd, wij moeten als eerste de voorbeeld laten zien. We hebben op dat moment besloten om digitalisering als prioriteit te stellen voor onze organisatie. Om te zorgen dat we de beste service aan onze bevolking, aan onze citizens kunnen geven. Dat is de reden waarom we digitalisering als prioriteit hebben. Om te zorgen voor efficiëntie, voor transparantie en ook voor betere service aan iedereen. Op het moment dat ik hoorde van Lisette dat we dit zouden gaan doen, dat we een classroom of the future hebben, was het voor ons een moment van, wauw, dit is de richting waar we naartoe willen gaan als eiland. En ook dat andere organisaties dat ook zien en ook meegaan daarin, dat is precies wat wij ook willen als OLB. Dat we samenwerken naar de future, naar een betere toekomst voor het eiland. En ook heel belangrijk daarin, dat mensen, dat de lokalen, involved zijn in die ontwikkeling. Wij willen zorgen dat we, zeker als eiland, op een bepaald niveau zitten, vooruitlopend zijn op ontwikkelingen, maar dat onze mensen ook meegaan daarin. En daar speelt dit Classroom of the Future een grote rol daarin, om te zorgen dat onze mensen niet alleen maar lessen krijgen in Nederland, maar dat ze ook mogelijkheid hebben om daar naartoe te gaan, om ook van anderen te leren. En wat ik ook heel mooi van dit project vind, het is niet alleen maar een samenwerking. Het is niet maar een school die alleen maar dit doet, maar het is een samenwerking tussen de private sector, Cisco, ROC Mondriaan en ook SGB. En dat is ook de richting waar ik denk dat we als Bonaire, onze schoolsystem onderwijs, ook naartoe moet gaan. Ja, wat we nu gaan doen, dat is de toekomstige ervaring van straks. En Lisette die heeft mij iets gezegd, dat blijft maar even in mijn hoofd spoken. Die zei, Frans, het lijkt straks, als je dat gaat zien, lijkt het net of je in Den Haag bent. De technologie die schrijft natuurlijk voort. Het is niet meer allemaal zoals het was. Elke tijd heeft ze vernieuwingen. En ik ben dus heel nieuwsgierig. Ik heb het net ook van Rick gehoord, de directeur van Cisco. Wat we hier neer gaan zetten, wat we hier neergezet hebben, dat is het nieuwste van het nieuwste. Dat is het neusje van de zalm. En ik ben er ook van overtuigd dat de toekomst van lesgeven enorm gaat veranderen. Het kan niet zo zijn dat wij docenten 28 uur voor de klas blijven zitten. En dit soort oplossingen maakt het mogelijk om grotere groepen leerlingen te bedienen. En aan de andere kant leerkrachten vrij te maken voor de pedagogiek, voor de begeleiding van leerlingen. En meer aandacht te besteden aan het welzijn van leerlingen, omdat de kennis, dat we die op een andere manier kunnen gaan overbrengen. Dus dank aan Cisco. Ik vind het echt geweldig wat ze gedaan hebben. Ze hebben echt gesponsord, laat ik het maar zo zeggen. Ik praat niet over geld, maar gelooft u maar dat aanzienlijk is wat ze gedaan hebben. Axians die ons helpt. Natuurlijk het OLB, maar ook de enorme support van Nolly altijd, van OCW. En natuurlijk Mondriaan. Hans Schutte, die straks ook zal spreken, waar een enorme power vanuit gaat om dit hier neer te zetten. En ik kan als voorzitter van bestuur niet anders natuurlijk, omdat het ook opgenomen wordt, dus wie weet, leerlingen op Aruba en Curaçao, kijk even naar dit beeld. Denk eens na of je je misschien wil opgeven voor allround medewerker, IT systems en devices. Ik dank u wel.